Welkom terug, tijd voor Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Hoe hoog moeten de belastingen of heffingen zijn die je aan je gemeente moet betalen? Daarvoor wordt de WOZ-waarde gebruikt. Maar gemeenten zijn inmiddels vele miljoenen extra kwijt aan alle bezwaren die bewoners indienen tegen die WOZ-waarde. Het aantal bezwaren is in 1 jaar tijd meer dan verdubbeld, van 8 naar 18.000. Sommigen doen het zelf, anderen huren daar een bureau voor in. Sabewa regelt de belastingen van 8 Zeeuwse gemeenten. Ze zien ook een flinke stijging in het aantal bezwaren en denken dat dit mede door alle no-cure, no-pay bureaus komt. Dat heeft met name ook ermee te maken dat de vergoedingen die zij krijgen op het moment dat zij succesvol zijn, dat zij een succesvol bezwaar indienen, ja, dat die veel te hoog zijn. Dus het verdienmodel van die bureaus is enorm. No-cure, no-pay bureaus werken als volgt. Ze handelen het bezwaar voor je af. Wordt je bezwaar geheel of gedeeltelijk goedgekeurd, dan gaat je WOZ-waarde omlaag en krijgen ze door de gemeente betaald. En die kosten lopen snel op. Alleen al voor het indienen van een bezwaar krijgt zo'n bedrijfje €296 van de gemeente. Daarbovenop krijgen ze voor het maken van een taxatierapport €106. En een hoorzitting levert ook nog eens €296 op. En dat allemaal voor werk dat grotendeels is geautomatiseerd. Het is voor zulke bedrijfjes dus erg makkelijk om zoveel mogelijk bezwaren in te dienen. Misschien niet allemaal terecht, maar uiteindelijk worden er genoeg bezwaren goedgekeurd om flink te kunnen verdienen. Voor Sabewa betekent een verdubbeling van het aantal bezwaarschriften ook minimaal een verdubbeling van de kosten. Dat was het afgelopen jaar was dat al ruim €400.000. Wij denken dat dat verdubbelt naar €800.000. Maar daarnaast hebben we ook meer handjes nodig. Ik bedoel, want ja, meer bezwaarschriften betekent meer bezwaarschriften afhandelen. En dat vraagt ook, nou, wij verwachten ook dit jaar daar ook nog ruim 8,5 ton aan extra kosten voor te moeten maken. Dus al met al, het aantal bezwaarschriften, die verdubbeling daarvan, ja, dan zit je bijna op 1,5 miljoen aan extra kosten. André Bosman uit Middelburg heeft zich afgelopen maandag teruggetrokken als lijsttrekker van de VVD. Vorige week was hij de eerste die zich kandidaat stelde als opvolger van Mark Rutte. Bosman liet maandag weten dat hij zich achter de andere kandidaat schaart, Dilan Yeşilgöz. Volgens hem is het niet in het belang van de partij dat er lijsttrekkersverkiezingen zouden komen. Bosman zat zelf 11 jaar in de Kamer voor de VVD. Een marktkoopman zette maandagochtend zijn kraampje voor de ingang van het gemeentehuis in Domburg. Normaal staat hij op de Domburgse seizoensmarkt, maar hij is 2 weken geschorst. Vanwege nieuwe regels mag hij alleen nog mannenkleding verkopen en daar is hij het niet mee eens. Nee, daar begrijp ik helemaal niks van. Nogmaals, waarom mag een man geen roze polo kopen of dragen en wel alleen maar een zwarte polo kopen of dragen? Daar begrijp ik helemaal niks van. Sinds dit jaar is er een nieuwe organisatie van de markt en zij willen een diverser aanbod op de markt. De organisatie heeft hem daar aan het begin van het jaar over geïnformeerd, maar dat vond hij te laat. Dus ik vind gewoon dat ze mij daar veel eerder van op de hoogte had moeten stellen. En dan had ik voorgesteld en dan had ik ook geaccepteerd van, joh, de nieuwe organisatie heeft een contract voor 4 jaar bij de gemeente. Geef mij 1 overbruggingsjaar om mijn ding uit te verkopen. En dan kan ik volgend jaar wel overstappen. Dan heb ik tijd genoeg om op in te stellen. Mocht de marktkoopman toch doorgaan met de verkoop van dameskleding, dan wordt zijn vergunning ingetrokken, heeft de marktorganisatie laten weten. Zeeland werd vorig jaar opgeschrikt door beelden van een zwaar verwaarloosde husky. De uitgemergelde hond was nauwelijks meer dan een skelet. Maar zijn leven werd gered door het ingrijpen van de Landelijke Inspectiedienst Dierenbescherming. Hallo, goeiedag. Landelijke Inspectiedienst Dierenbescherming. Ik kom even op een hercontrole. Hey. Een collega van mij is eerder bij u geweest, hè? Omtrent de katten. Want hoeveel katten heeft u? Wij zitten nu op bij zo'n 26. Oké. Dat is volgens mij dan al een heel stuk minder als in eerste instantie. Okay. Zullen we even een rondje maken? Ik zie allemaal water en voer staan. Ja, daar hebben ze. Nee. Oké, want u heeft de ketterie. U wilt wel doorgaan met de ketterie. Dat is wel de bedoeling. Ja, oké. Maar dan in iets mindere mate. Ja. Ik ga bij de mensen langs waar wij een melding van hebben gehad als er mogelijk iets niet goed is met de huisvesting van het dier of de verzorging. En ja, dan moet ik maar afwachten wat ik tegenkom. En dan ga ik even de kant van het verhaal van de mensen horen of we iets moeten of niet. En hoe komen die meldingen bij jullie binnen? De grootste groep komt via meldpunt 144. En over wat voor soort dieren gaat het dan? Honden, katten, knaagdieren, vogels, vissen.
Maar ook een schaap of een paard wat gehouden wordt. Ja, dus je moet wel even wat meer kattenbak hebben. Ze hebben eten en drinken genoeg, het water is keurig schoon. En de vloeren zijn schoon. En als de kattenbak natuurlijk als die te vol raakt, dan gaan ze er weer naast zitten. En dat is natuurlijk zonde, hè? Is jouw ervaring nou dat de meeste mensen vanuit onkunde handelen of onwil? Ik denk een groot gedeelte te weinig kennis. Te weinig kennis van de dieren om ze te houden. En ik denk ook wel een groot gedeelte dat het boven de hoofd groeit. Dat mensen in de problemen komen, een hoop dieren hebben en als er dan medisch iets misgaat, dan zit je in de problemen, want dat kost geld. En dan gaat het natuurlijk escaleren. Oké. Nee, dat is wel, maar het is wel een hele verbetering als de vorige keer. Hè? Want ik ben hier niet zelf ter plaatse geweest, maar ik heb natuurlijk wel foto's gezien van mijn collega. Hou goed contact met de dierenarts, dat is altijd van belang. Wij komen nog een keer langs en hou de kattenbak in de gaten, zeker met de zon. Heel veel succes met alle kleintjes, met alle andere zaken natuurlijk. Wij komen nog een keertje terug. Ja, oké, dankjewel. Hetzelfde, doei doei. We komen net terug van de Cattery. Nu vond jij de situatie echt wel voldoende. Maar eerlijk gezegd, ik schrok toch wel een beetje van hoe het er allemaal uitzag en hoe het daar rook. Ja, dat begrijp ik heel goed als je voor het eerst binnenkomt bij mensen. De situatie was nog niet ideaal, maar vergeleken bij de vorige controle is er al zoveel gebeurd en het is al zoveel schoner. En je moet ook een beetje het verschil zien of het, als mens zijnde denk je van, zou ik hier, vind ik dit goed genoeg? Maar ik moet natuurlijk even kijken uit het oogpunt van de wet dieren en de katten. En voor de katten is deze huisvesting prima, geschikt en schoon genoeg. De sloop van een schoolgebouw in Middelburg kon nog niet beginnen omdat eerst een groepje beschermde dwergvleermuizen uit het gebouw moest worden gehaald. Met tochtstrips wordt voorkomen dat de beestjes 's nachts via regels de spouwmuren inkruipen, waar ze dan overdag slapen. Ook deze plastic mini-glijbanen bij hun holen moeten voorkomen dat ze terugkeren in het gebouw. Aan de achterkant zit er een gat en aan de onderkant zit er een gat. Het gat aan de achterkant dat plaatsen we over een gat in de muur, waar ze dus naar binnen en naar buiten gaan. Zodat ze dus nog wel naar buiten kunnen, naar beneden vallen, veilig zijn. Maar dus dat ze niet meer terug naar binnen kunnen, want dit is veel te glad en daar kunnen ze gewoon niet opklimmen. Vleermuizen glijden dus uit de plastic kolom en kunnen door het gladde materiaal niet meer naar binnen. Wat geen probleem is volgens de gemeente, want de dieren hebben meerdere nesten en er zijn extra vleermuiskasten opgehangen waar ze terecht kunnen. Het provinciebestuur legt een bezwaar van milieuorganisatie MOB naast zich neer. De MOB wil dat kunstmestfabriek Yara in Sluiskil minder ammoniak gaat uitstoten en wil dat de normen in de omgevingsvergunning daarvoor worden aangescherpt. Een onafhankelijke adviescommissie stelde de Milieuclub in het gelijk, maar opvallend genoeg legt de provincie dat naast zich neer. Volgens de provincie baseert de MOB zich op natuurwetgeving, terwijl het hier om milieuwetgeving gaat. En bovendien is het wachten nog op een rapport met uitstootgegevens van Yara zelf. De MOB stapt nu naar de rechter. Een dramatische aankondiging en funest voor de Zeeuwse economie. Dat zijn de reacties woensdag op de aankondiging van netwerkbeheerders TenneT en Stedin dat het Zeeuwse elektriciteitsnetwerk vol is. Nieuwe aanvragen voor elektriciteit van startende en bestaande bedrijven die willen uitbreiden of vergroenen komen op een wachtlijst. TenneT en Stedin moeten wel met wachtlijsten gaan werken, zeggen ze. Het elektriciteitsnetwerk is vol. Er zijn als gevolg van de energietransitie enorm veel aanvragen voor nieuwe capaciteit. Dus de transportcapaciteit, het gebruik van het netwerk in Zeeland zijn er binnengekomen bij zowel landelijk netbeheerder TenneT als bij ons Stedin, de regionale netbeheerder. En dat zorgt ervoor dat we echt tegen de limieten van dat net aanlopen op dit moment. Zeeuwse werkgevers zijn naar eigen zeggen om te spetteren. Ja, dat is natuurlijk gewoon dramatisch en rampzalig. Ik bedoel, we hadden wel zo'n gevoel van, god, misschien moet er een keer wat gebeuren. Daar hangt wat in de lucht. Het speelt natuurlijk al in een aantal andere provincies. Alleen we hadden dit echt niet zien aankomen dat het nu in Zeeland ook zo sterk zou gaan spelen. En dan in deze mate. Overheden en instanties voelen zich overvallen.
We zijn zeer onaangenaam verrast door deze aankondiging van TenneT. Het is nog een onderzoek, dus ze gaan nu vooral kijken wat er precies aan de hand is en welke mogelijkheden er nog zijn. Maar het feit dat vanaf nu alle aanvragen voor bedrijven op een wachtlijst worden geplaatst, ja, dat is echt een zeer verontrustend bericht. De Zeeuwse economie gaat eigenlijk de facto op slot voor wat betreft nieuwe ontwikkeling voor de komende 10 jaar. En nieuwe ontwikkeling betekent nieuwe bedrijvigheid, maar het betekent ook voor bestaande bedrijven die bijvoorbeeld willen verduurzamen van het gas af of van de diesel af of wat dan ook. Ook die bedrijven kunnen op dit moment met deze kennis die slag niet maken. Dus het is echt belangrijk dat we nu heel snel met TenneT en steden om tafel gaan om oplossingen te zoeken. Bedrijven kunnen bijvoorbeeld energie ruilen als de een te veel heeft en de ander te weinig. Of piekmomenten vermijden. Er is in ieder geval veel frustratie over de jarenlange procedures, waardoor het netwerk maar langzaam kan uitbreiden. Zeeuwse bedrijven willen die frustratie niet voor de camera uiten, wel bij VNO-NCW Zeeland. De grote landbouwproducent Cargill in Sas van Gent liet daar weten furieus te zijn, net nu ze een energieomslag moet maken. En dan dat jonge bedrijf op Schouwen dat landbouwsorteermachines ontwerpt. Echt een superjonge ondernemer, enthousiast en innovatief. Zijn begonnen op de boerderij van zijn ouders met een hartstikke mooi product. Die willen groeien, die willen Europa in met die innovatieve producten. Maar alleen hebben ze een nieuwe locatie voor nodig. Dus die zijn aan het kijken naar een bedrijventerrein. Ja, dat kan gewoon nu niet doorgaan. Ja, die was natuurlijk ook om te spetteren. Ik denk, ja, jongens, hoe kan dit nou? Ik wil vooruit, ik heb hartstikke mooie ideeën en dat gaat niet. Het Zeeuwse Kamerlid Joba van den Berg is bij de komende Tweede Kamerverkiezingen niet herkiesbaar. Ze vindt het na 6 jaar in de Tweede Kamer tijd voor een nieuwe generatie. Na de verkiezingen in november wil ze zich op een andere manier gaan inzetten voor de samenleving. Van den Berg kwam in 2017 voor het CDA in de Kamer. Bij de laatste verkiezingen werd ze net niet gekozen, maar door ziekteverlof van een ander CDA-Kamerlid kwam ze alsnog in de Kamerbankjes terecht. Zeeland is de droogste provincie van het land en de ergste droogte, die moet nog komen. Het waterschap gaat nu al drastische maatregelen nemen. Er is begonnen met het overpompen van water. En dat gebeurt voorlopig op 2 plekken. In de Ierseke Moer en in het Ganzengebied bij de Poel in Goes. Ervaring leert natuurlijk ook uit de laatste jaren eigenlijk door de droogte. Dat je heel zuinig moet zijn met het water wat beschikbaar is. En dat proberen we nu eigenlijk al preventief in te zetten in gebieden waar je misschien nog niet nu al die maatregelen zou nemen. Waar we toch op anticiperen dat het nog droger zou gaan worden. Het waterschap zet pompen in om slootwater van een nat gebied door te pompen naar een droog gebied. Mocht het gebied dan nog te droog zijn, wordt daar ook gezuiverd afvalwater aan toegevoegd. Het waterschap wil zo de droogte voor zijn. Uiteraard zijn we daar heel blij mee. Ons gebied heeft veel water nodig. Het is van origine is het een moerneringsgebied, dus het ligt wat lager in het terrein. Dus er ligt ook een veenpakket in en dat veenpakket is ontzettend gevoelig voor droogte. En daarom zijn we blij dat er nu toch weer water ingepompt wordt. Want het waterpeil wat we momenteel hebben in het gebied is niet toereikend om tot ver in augustus water te halen. In de toekomst wil het waterschap samen met andere landschapsbeheerders nog meer pompen plaatsen. Over iets meer dan 3 weken begint het nieuwe seizoen voor voetbalclub Hoek. De ploeg begon deze week aan de voorbereidingen en deed dat, zoals wel vaker in de afgelopen jaren, met, jawel, een nieuwe trainer. Dit is hem dan, Maxime de Kranen, 35 jaar, Belg en de 7e hoofdtrainer op Sportpark De Noek in 2 jaar tijd. De club is de laatste jaren weer een waar trainerskerkhof, maar daar ligt de Kranen niet wakker van. Ik ben blij dat er een beetje druk is. Ik kom van een ploeg waar ik vond, misschien ga ik daar later spijt van hebben, dat ik iets te weinig druk voelde. Je moet wat druk hebben, je moet presteren. En als de club op een bepaald moment vindt dat het onvoldoende is, ja, zo werkt het niet helemaal als coach. Je weet als je ergens tekent dat het op een bepaald moment eindigt, in welke vorm dan ook. Maar mijn doel is om een mooi verhaal te schrijven samen met de groep. Voor de Kranen is het zijn eerste klus in Nederland. En hij weet al dat de supporters hier vermaakt willen worden. Het zou niet populair zijn in Nederland om te zeggen dat je in een bus parkeert. Nee, zeker niet. Ook daarin probeer ik wel van eigen sterkte uit te gaan. Dus ook daarin ga ik de eerste komende weken moeten stelen met mijn ogen en kijken welk plan dat optimaal is voor deze groep. Maar vooral veel lopende mensen, veel diepgang zonder bal. Ook in de omschakeling liggen heel veel kansen altijd, dus ook dat te volle benutten. Het is meer en meer naar totaalvoetbal aan het neigen, bij elke ploeg denk ik, en dat ambiëren wij ook. Naast de nieuwe trainer zijn er ook 6 nieuwe spelers naar Hoek gekomen. Dit zijn ze in vogelvlucht. Dit is Glenn Didieu, voormalig jeugdinternational van België.
Kobe de Weert komt uit de jeugd van Hoek. Middenvelder Nolan Bailly. Verdediger Lars Wantens. Dit is Jardel Constantia, die na een half jaar terug is op het oude nest. En tot slot hier met de bal in de handen Jarno Lyon, die de afgelopen 2 seizoenen speelde bij Helmond Sport. Door het door de KNVB ingevoerde weekendvoetbal speelt Hoek in een competitie met veel nieuwe teams. Maar aan de doelstelling verandert niets. We moeten gewoon echt top 3 moeten we gewoon minimaal eindigen. En ik denk dat we gewoon, of ik zou zelf heel graag bovenin mee willen spelen, gewoon voor het kampioenschap natuurlijk. En dat moet je natuurlijk ook gewoon vinden als speler. Wij willen gewoon van boven meedoen, dus dan zien we wel hoe dat die eerste wedstrijden zullen verlopen. En hoe dat wij eigenlijk het niveau kunnen inschatten. Maar hoe dan ook moeten wij ook uitgaan van onze eigen sterktes. En als Hoek zijnde zijn die ambities er gewoon. Terug op het programma is in ieder geval de wedstrijd tegen Kloetingen. In Hoek staan ze te trappelen om die Zeeuwse klassieker te spelen. Hoe meer teams uit Zeeland natuurlijk in de 3e divisie zitten, hoe leuker het is. En die derbies zijn natuurlijk gewoon superleuk om te spelen. Ik kijk er heel erg naar uit en hopelijk kunnen wij daar 2 keer van winnen, want dat zal toch ons doel zijn. Bij Kloetingen zijn ze een aantal weken terug al begonnen. Daar kwamen ook wat ferme uitspraken naar voren. We willen 2 keer van de Hoek winnen en we willen boven ze eindigen in de eindstand. Dat heb jij vast ook meegekregen. Wat vond je van die uitspraken? Ja, dat is goed. Je moet gewoon vertrouwen hebben natuurlijk. Maar dat ga ik niet laten gebeuren natuurlijk. Voor Hoek begint het seizoen op 12 augustus met een wedstrijd in de voorronde van de KNVB-beker tegen Stedoco. Gevaarlijke verkeerssituaties in Sas van Gent. Dat ging maar net goed. En zo gebeurt het veel vaker, pal voor de 2 nieuwe supermarkten in Sas van Gent. Ze zijn nog maar een paar dagen open, maar sindsdien zijn er 2 fietsers aangereden op dit kruispunt. Mevrouw, wat vindt u van de nieuwe verkeerssituatie? Slecht. Iedereen moet hier voorbij het fietspad. Ze komen van alle kanten en er is al wat gebeurd, dus er gaat er meer gebeuren. Met die auto's en de fietsers die doorsteken. Ja. Het is gevaarlijk en dat vindt ook Marina Govaert van de Fietsersbond. Als het een beetje druk is, dan kan er toch wel eens een keer iets misgaan. En hopen dat het niet fataal is. Op de Westkade bij Sas van Gent rijden al veel auto's, vrachtwagens, maar ook vooral fietsers. Het is een drukke verbinding richting België. Daarom zou Govaert graag zien dat er in de toekomst een alternatieve route komt. Zeker nu er sprake is van de komst van een groot distributiecentrum aan diezelfde weg. Als je nog veel meer verkeer erbij krijgt, dan heb je kans dat er echt fataal ongelukken gaan gebeuren. Een van de duinovergangen bij natuurgebied Oranjezon gaat dicht. Het gaat om de plek waar eerder al een seksverbod was ingesteld. De gemeente wil met de afsluiting de overlast in de duinen verminderen. Want er kwamen de afgelopen jaren steeds meer klachten binnen over mensen die er seks hadden. Na het hoogseizoen gaat de duinovergang weer open. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland de Week. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.